nothing holding me back. Ik ben Yannick de Vries. Ik ben office manager hier bij Works, uit het bureau in het mooie Burgum. En ik ben Volkert Brouwer, ik ben accountmanager ik bij Works, maar dan voor het kantoor in Ljouwer. Works dat is een uitstuurder, dus wij doen het klassieke uitzenden van mensen. We doen payrolling, werving en selectie. Praktisch al onze kandidaten en opdrachthouders die praten Fries. We hebben nog een bouwadviesbureau erbij, waar we een collega er vast op zitten. Van de ontwerpfase tot een nakalculatie. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation. Er wordt toch wordt te stellen dat het stukje Fries dat zit wel voor het werkje, niet lullen maar poetsen een beetje zo. Het werkje, weinig zeuren. Zo. Ja, een beetje een thuisgevoel als het ware. Ik zei het, je houdt het mij altijd uit. Ik ben een Friese jongen, een handige jongen die me helpen kan, die het werkje wil, nergens vies van is. En hij hem zo niet. Ja. Die Friese mentaliteit die zit ik echt in Works. We hebben goed voor onze mensen zorgen. En zorgen dat er een beetje een carrièreloopbaan, maar Works als eerste stap in zit. Ja. De ideale kandidaat is een kandidaat die het perfect bij de opdracht jou past. De klik die er wezen moet, de 100% match. Ja, en dat kind meid naar mij de Friese mentaliteit. Friese taal misschien zelfs, maar we gaan natuurlijk ook wel eens opdrachtjouwers, dat ben grote jongens uit Midden-Nederland, die wil gewoon een harde werker hebben. En dan zou het echt een Fries spreken kunnen. En dat is dan net specifiek om de taal die te praten, maar meer de mentaliteit, het harde werken. Die nu dagen moeten wij invallen. Ja, met zeuren maar dwaan. Ja, dat soort is een keer. Ja.